nog heel even een beetje over dat content. Je zei, we maken heel veel content. Je hebt een productieteam. Hoe vaak maak je content? Hoe organiseer je die fotoshoots? Hoe lang ben je daarmee bezig? Ja, we hebben sowieso een paar vaste momenten in het jaar. Bijvoorbeeld, we hebben in januari altijd de launch van een nieuwe campagne. Dat noem ik dan de hoofdcampagne. Die loopt het hele jaar. Dus daar komt ook een catalogus bij en allemaal marketingmateriaal. En die hoofdcampagne, dat is altijd rond een bepaald thema. Dat raakt aan Milo en me. Kun je de thema's van de afgelopen jaren, wat heb je dan? Kun je er 2 of 3 opnoemen? Ja, nou, we hadden bijvoorbeeld, een paar jaar geleden hadden we Add a Little Fantasy. Oh ja, die was leuk. En tekeningetjes eromheen. Ja. Dus dat is ook een fantasiespel met kinderen en daar vrij in zijn en vrij kunnen bewegen. Maar we hadden bijvoorbeeld ook Into the Wild. Over buitenspelen hadden we een heel tof fotoshoot in een natuurgebied. En komend jaar kan ik wel eens verklappen, wordt het Better Together. Oh. En dat komt omdat we eigenlijk 2 lijnen hadden in Milo en Me die we nu gaan combineren. Maar het staat natuurlijk ook voor vriendschap en dingen samen doen en samenwerken. Oh. En dan rondom dat thema, dat hoort een stukje content bij over waarom wij geloven in Better Together. En, maar ook een kleurenpalet en een font. Zo wordt het zeg maar 1 campagnepakketje. Dat doen we elk jaar. Dan hebben we nog Back to School. Dat is ook een heel belangrijk moment voor ons. Dus een beetje zo die koers. Nou, het begint al naar de opticiens toe in juni. Okay. En dan hebben we vaak een fotoshoot op een school bijvoorbeeld. En dat is meer praktisch, wel in de stijl van de jaarcampagne. Dus niet ineens hele andere kleuren of zo. Het zijn dezelfde kleuren. Maar dan hebben we een nieuw fotomateriaal over terug naar school. We hebben altijd leuke merchandise en actie. En dan dat zijn de 2 grote momenten. En dan hebben we nog wat kleine momenten die we heel flexibel inplannen. Nu hadden we bijvoorbeeld, gisteren een fotoshoot gehad. Omdat we eigenlijk heel weinig wintermateriaal hadden. Oh, ja. En dan hebben we best wel op korte termijn dan nog een shoot geregeld. Dat we heel veel winterfoto's maken. En alvast voor kerst. We hebben allemaal kerstfoto's gemaakt. Och, wat leuk. En dan, in januari is de nieuwe launch. In het voorjaar heb je wel genoeg. Oh, we hebben zonnebrillen. We hebben ook zonnebrillen. Dus die zonnebrillenfoto's moeten we altijd een jaar van tevoren maken. Oh ja, tuurlijk. Met het goede weer. Dus die hebben we nu in september gemaakt. En die komen dan in maart uit, bijvoorbeeld. Ja. En dan naar de consument toe gaat die in mei of zo, zo'n beetje, denk ik. Of ik denk al wel april. En als het dan al heel mooi weer is, dan gaan mensen gewoon al zonnebrillen kopen. Dus het ligt een beetje aan. Naar de opticien toe eind februari of zo, begin maart. Dus je maakt eigenlijk echt al dus vanaf bijna een jaar vooruit maak je de hele marketingplanning. Of wanneer maak je de planning voor het komende jaar? Ja, nu hebben we het al wel voor volgend jaar. Ja, want we hebben de foto's voor januari hebben we al gemaakt wanneer hebben we die gemaakt? Eind van de zomer. Oh ja. Ja, die in deze januari uitkomt. Dan hebben we in het voorjaar zon. Dat hebben we natuurlijk ook al gemaakt. En dan Back to School komt nog. En dan, dan gaan we volgend jaar najaar ook weer wat doen. Ja, dus voor elke ding heb je een soort campagneplannetje. En dat moet wel passen binnen het hoofdthema, zeg maar, van het jaar. Ja.